ik ben gaan skateboarden. En ja, dat kan ik eigenlijk helemaal niet. Dat blijkt. Dus ik ben keihard onderuit gegaan. Ja, niet dood gaan, oké. Dames en heren, en tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Enzo Knol en hier achter mij komt D binnen. Ja, oké. Okay. Dit is even pijnlijk, schat. Bereid je voor? Pijnlijk. Pijnlijk. Ik was de vaatwasser aan het uitruimen. Ja. En ineens besefte ik me waarom jij een pluis in je baard hebt hangen. Oh. Waarom jij niet mag koken van mij. Oh. Want niet alleen is het eten niet heel lekker wat je maakt. Ja. Ook verneuk je de pannen. Oh, wat? En dit is alleen van ravioli opwarmen. Oh, nee. Hoe krijg je dat voor elkaar? Dit is gewoon, deze kan je weggooien. Echt waar? Ja, dat is echt heel slecht, ook voor de pan. Oh, gaat dat er niet meer uit? Nee. Nee, dit is gewoon, die pan is gewoon kapot. Dat is de reden dat Enzo niet mag koken. Oké, in ieder geval, genoeg over het pannetje. Ik voel me daar echt heel erg kut door, dus we moeten even gaan focussen op iets vrolijks. We zitten in de auto, super vrolijk natuurlijk. En wij hebben allemaal spulletjes mee, die gaan we even naar de vuilstort brengen. En wij gaan vandaag wat voorbereidingen doen voor het feestje van D die morgen gaat plaatsvinden. Ja. Bij ons thuis. Ja. Normaal gesproken doen we de feestjes van D bij je ouders thuis. Ja. Maar je bent oud en wijs genoeg om het nu gewoon bij je eigen huis te doen. Precies. En het leek me ook wel een keer leuk. Ik bedoel, we hebben daar nog nooit echt een feestje gevierd. Dus dit wordt het eerste feestje. Dat is correct. Dat is dan mijn feestje. Oh, want D'tje, die wordt 17 jaar. Nee, D die wordt 19. 5 september, dames en heren, wordt D 19 jaar oud. Ja, dan is de dag dat en mijn liedje uitkomt. Ja. En ik jarig ben. Ja, dubbel feest. Dubbel feest. Dus daar moeten we een goede voorbereiding voor treffen. Yes. Ja. Het is echt een goed lopend verhaal dit. Ja toch? Ja. En ik heb wat nieuwe nummertjes gekocht op iTunes. Goed. Ik ben er nog. Hallo. What the fuck. Nou, die was zo leuk. Mijn mond. Ik ben de DJ. Zo sick. Dit is leuk. Is vet vrolijk. I got money that I saved and I'm back on road. Get my jewelry out to save cause I'm back on road. I still do these hoes the same when I'm back on road. If you wasn't there for me when I was all alone, then bitch don't expect no love. I'm just an East Atlanta nigga with a body on his pill. I didn't have a million beats but I ain't never come to hell. Ja, dit is een nieuw nummer van Gucci Mane en Drake, Back on Road. Ik vind hem echt geniaal. Het heeft gewoon een hele leuke tune, een hele vette beat. En ik heb mijn lievelingstrui aan. Yeah, yeah, baby. Nintendo 64. Woe. Yeah, dat is de tijd van de Mario Kart, de Mario Party. Echt geniaal. Gek shit. Ik heb zoveel leuke herinneringen aan de Nintendo 64, dames en heren. Het is echt briljant. En ik denk dat ik binnenkort even ga kijken voor een oplossing dat ik gewoon mijn Nintendo 64, want die heb ik nog, kan opnemen. Ja, dat zou echt heel vet zijn. Oh my god, dan kan ik dat gewoon spelen. En ik weet dat het kan, want ik heb het wel eens gezien bij andere YouTubers, bij buitenlandse YouTubers. Dus ik ga even onderzoek doen en dan hopelijk kan ik binnenkort even wat leuke nostalgie. Zo, oh. Met jullie delen. Het duurde even, maar hij is er. Inderdaad. Als je bijna moet niezen, moet je in het licht kijken. Ja. Dus want dan ga je zo, eerder niezen. Want ja, er is niet echt zon nu, maar de lucht is wel heel licht. Dus dan doe je even zo. Moet gewoon naar mij kijken, schat. Ik ben het zonnetje in huis. Shine bright like a diamond. Nu een zonnetje in de auto. Nou, oké. Okay. Ik sta voortaan naar jou kijken. Nee, ja. Maar altijd als ik moet niezen en ik kijk naar jou, dan ga je zo... Houtje, of dat soort dingen doen. En dan gaat hij weg. Dat is helemaal niet chill. Oké, okay, dat is waar. Hey, nou, het is blijkbaar zo ongelooflijk druk. Er staat gewoon een freaking rij. Are you serious? Dit heb ik nog nooit gezien. Het is dus zo dat de vuilstort die heeft pauze van ongeveer 11:30 tot 12:30. En het is nu precies 12:30. Maar we zijn niet de enigen die dachten van we gaan even wat naar de vuilstort brengen. Dus
Nou, staan we in de rij voor de vuilstort, niet te geloven. Maar gelukkig hebben we hele leuke muziek. Hey! De poort ging open en in één keer pasten alle auto's erin. Echt gewoon perfect. Dus nu kunnen wij meteen aan de slag. Laat maar eens zien wat voor power jij in huis hebt. Knol power show. Kom op, gooi hem erin. 1 en 2. Zo, hey, grote meid. Ik ben altijd bang dat ik dan per ongeluk mijn telefoon meegooi of zo. En dan krijg je dit dus echt nooit meer terug. Wow, check die stofzuiger. Die is oud. Old school. Wow, die is echt... Die mag wel weg, ja. Ja, die is freaking oud. Okay. Oh my god. Wat we hier tegenkomen. Oh, heaven. Dit is paradise. Je kan daar je auto parkeren. Wow. We hebben er niet één, we hebben er twee. Ik had er eerst altijd één in liggen, maar ik dacht als ik ooit met iemand anders ben, kunnen we samen borden. Nou, in dit geval met D. Bam. En kijk dan eventjes. Oh, dit is hemels. Moet je kijken hoe groot het is. Ik wist helemaal niet dat het hier zat. Ineens, we reden naar de winkel en ineens zagen we dit. Ik dacht even pauze, even tussenstop. Hier moeten we gewoon even gebruik van maken. En nu is het natuurlijk voor mij meteen een uitdaging om daar vanaf te gaan. Hè? Dat begrijp je natuurlijk wel. Ja. Ja, ik ga nergens vanaf, ik doe nog eens van de laagste. Hoppa! Kijk dan eens. Zo, die is hoog. Niet normaal, hoe moet je daar ooit vanaf, joh? Nee! Nee, moet je dit kijken? Kijk dan, wat is dit? Je kan je er nooit vanaf, joh. Gekhuis. Ik ga zo hard en ik heb maar één keer gestapt. Nou heb ik hele stevige schoenen. Dus ben ik hier heel goed opgekomen. Maar bij Enzo? Je hebt geen zool gewoon. Oké. Oh, nog maar net. Nog maar net. Nice. Oké, ga ik hier vanaf? Ja. Dat kan nog wel, toch? Durf je het aan? Ja. Oh, mijn hele broek die is net schoon uit de was. Nou, ik was hem wel weer voor je. Ik vind het best eng. Oh! Oh. Oké, weet je wat ik ga doen? Ik ga van daar bovenaf en dan ga ik zo hierheen, ja? Ja. Maar dit is vet, hé. Weet je wat ik nu wil? Moet je kijken. Hier ging ik nu vanaf, hè. Maar nu ga ik van die lange daar. Ja? Ja. Dan ga ik echt hard. Let's go. Als ik dit eerder wist... The easy way. Ja, niet doodgaan, oké? Je schoenen zijn zo dun. Oh, je hele schoen is naar de tyfus. Oh, mijn hele schoen is kapot. Oh my god. Oh, en mijn knie. Oh. Waarom moet het altijd fout gaan? Oh. Moet ik even kijken? Oh. Is het gebroken, denk je? Nee. Oké, dan is het goed. Laat het mij even kijken. Hier. Mijn voet. Welke voet? Deze? Deze, niet mijn linkervoet. Oh, deze. Oh ja. Oh jezus, kijk nou, heel je schoen is naar de kloot. Ja, mijn schoen is kapot. Oh. Oh, sukkeltje van me. Het was veel te hard. Het was veel te hard. Ik geloofde te veel in mezelf.
Maar je zei bovenaan al, oh, dit gaat niet goed, ik twijfel, moet ik gaan? Oh. Meestal als je twijfel hebt, gaat het ook nooit goed. Maar meestal als je twijfelt, moet je niet gaan. Nee. Oh. Maar ik heb je nog nodig, we moeten nog boodschappen doen. Oh. Oh. Nou. Oké, ik kan het steeds meer bewegen. Dit was het skateplezier. Ja, dit was het skateavontuurtje, dames en heren. Keihard op mijn bek. Echt heel krachtig. Keihard op mijn bek. Dit is er over van mijn schoen. Dit is helemaal beschadigd hier. Ai, ai, ai. Oh. Het wordt wel een blauwe plek, denk ik. Ja, dit ga ik wel even voelen, ja. Kijk ook gewoon hoe ver je skateboard moet rijden. Ja, die is helemaal daar terechtgekomen. Die leeft nog wel. Ja, die heeft het overleefd. Maar laten we eerlijk zijn, dat is materiaal. En ik ben een mens. Ja. Oké, Enzo heeft te veel pijn. Kracht zetten gaat niet op één voet. Dus dit is de nieuwe oplossing. Ik kan serieus niet meer lopen. Kan je nog wel auto rijden? Dat weet ik niet, want ik geef met mijn rechtervoet op het gaspedaal gas. Ja, maar gas hoef je niet heel hard in te drukken. Nee, de koppeling is erger. Hoe hard wil je dan naar huis? We moeten over de snelweg. Ja, maar de koppeling is erger. Die moet harder. Ja, maar dat is de linkerpoot inderdaad. Dat lukt wel. Maar ik, serieus, ik heb geprobeerd te lopen. Maar ik kan bijna geen kracht zetten op mijn rechtervoet. Nou, laten we even naar de winkel gaan en misschien even wat ijs erop doen. Nou, laten we het eerst heel even rusten. En dan gaan we gewoon kijken hoe dat verder afloopt. We gaan eerst maar naar de auto. Dit ziet er vast heel normaal uit. Ja, heel normaal. Ik ben net een schildpad. Nou, niet nog een keer op je bek gaan. D neemt even de taak over van de eerste hulp. Het is niet heel dik. Ik denk echt niet dat het gebroken is. Want meestal als je iets breekt, dan komt er echt een dikke bult op. Oké. Okay. Zeker hier. Maar mag je andere voeten zien? Ja, maar die heeft er toch niks mee te maken? Ja, dan kan je toch vergelijken. Oh, wat slim. Straks heb je al hele dikke voeten van jezelf. Je vindt het gewoon fijn om aan mijn voeten te zitten. Heerlijk. Lekker een zweetpatates. Wees blij dat ik dat doe. Je hebt ook mensen die vinden het zo vies, die kunnen niet eens aan andermans voeten zitten. Dat is waar. Ik zorg gewoon goed voor jou. Au. Het is wel blauw. Dit is wel iets minder dik dan dit. Maar ik denk echt dat je even moet proberen of je kan rijden. Ja. Misschien zonder schoenen aan. Oké. Okay. Ja, ik wil wel rijden, maar ik mag niet rijden. Nee, dat weet ik. Godsamme, heb je dit nou weer gedaan? Oeps. Verdorie, zit je daar nou? Oh. Oh. Oh, mijn mooie witte shirt. Nou, ik was hem wel voor je. Oh ja, net als koken. Ik zit meteen in mijn agenda te kijken van moet ik nog iets doen waardoor ik moet lopen of rennen of veel moet bewegen of iets met mijn voeten moet doen. Maar ik kan niks vinden, godzijdank, maar het ziet er echt niet best uit. Als er iets mis is, dan voel ik dat gewoon en dan weet ik gewoon, oké, er is iets niet goed. Dus D die gaat nu de huisarts bellen en ik laat het nog eventjes rusten. En ik hoop dat ik dan straks zelf naar de dokter kan rijden en zo niet. Ja, dan moet ik toch even iemand opbellen die me hier komt ophalen. Ambulance is overdreven, dat moet je echt alleen doen in spoedgevallen. En nu heb ik wel heel veel pijn, maar dit is geen spoedgeval. Dus ja, ik moet nog maar even geduld hebben hier. A few moments later. Het gaat echt niet goed. Dus, wat gaat er nu gebeuren? Wouter die komt deze kant op en die gaat ons naar het ziekenhuis brengen. Naar de eerste hulp. En nu heeft Wouter mij een linkje gestuurd en via dat linkje kunnen wij zien waar hij rijdt. Dus dan kunnen we rekening houden met hoe laat hij hier is. Het staat dat het nu nog ongeveer 9 minuten duurt. Voordat hij hier is en het is echt briljant. En je ziet hem gewoon bewegen. Je ziet hem gewoon rijden op de snelweg. Ik laat het jullie wel even zien. Ik was Wouter eventjes kwijt, maar als het goed is, komt hij. Ja, ja, ja. Daar heb je Wouter. En hier kunnen we hem helemaal volgen naar waar hij heen gaat. Dat is echt geniaal. Het is nog even een paar minuutjes wachten. En wat doe je dan als je aan het wachten bent? Ja. Kaarten. Tuurlijk, even een potje kaarten. Nou, we doen een heel simpel spelletje. Je moet een kaart mooi opleggen. Dit is een 8. D heeft een koningin. En dat is hoger, dus dan mag deze hebben. Nou, leg ik weer een kaart op. Dit is een boer. Een D heeft een 2. Dus dan mag ik ze hebben. Het is echt, iedereen kan dit, super makkelijk. Hey Dodo! Wat heb je gedaan, man? Ja, man. Sukkel. Hij ruikt ook heel lekker. Ja, lekker. Ik wil nu alvast bij deze Wouter bedanken voor de lift. Ja, no problem. En ik wil ook Maisha bedanken voor het ijs in het zakkie. Want dit is wel even fijn. Ah, dat is zo koud.
Oh. Zo ligt het helemaal prima. Ik heb even een vraagje. Ja? Ik zal even in de juiste volgorde zeggen voordat je zorgen gaat maken. Ik heb waarschijnlijk mijn voet gebroken, dus ik ben onderweg naar het ziekenhuis. Ah, nee. Ja. Voet gebroken? Dat denk ik. Oh mijn god, hoe komt dat nou weer? Dave was boos en die gooide... Nee. Wij zagen een heel mooi skatepark. En ik dacht, daar gaan we af met het... daar gaan we vanaf met het skateboard. En toen ging ik op mijn bek. En ja. Oh, dat meen je niet. Maar als je het wilt terugzien, dan stuur ik de beelden wel naar je toe. Want ik heb het gefilmd. Ja, natuurlijk. Dat dacht ik wel. Maar goed. Die fiets is lang geleden, dan moet ik het pas met mijn voet doen. Met het skateboard. Moet je kijken, deze gozer gaat gewoon met zijn brommert. Ja, gaat hij gewoon naar de McDrive van een kerel. En een kleine Cola Light. En dan een McFlurry M&M's graag. Wil ik dat met saus? Nee, zonder saus graag. En een bakje ijs. En een McFlurry Cornetto met chocoladesaus alsjeblieft. Vraag bij het volgende raam. En een bekertje met ijs alsjeblieft. Alleen ijs? Ja, alleen ijs graag. Ik denk dat je een soft ijs krijgt, hè? Gewoon ijsblokjes. Yo, dank je. Je krijgt nu ijs. Je krijgt nu allemaal soft ijs in een bakje. Nee, ik zei nog in blokjes. We gaan even het raam open doen. Ta-da-da-da-da-da. Oh ja, Wouter die heeft trouwens in de tussentijd een medium cola zonder cola besteld. Zodat ja, we met ijs. Zodat we ijs kregen. Maar goed, daar verderop staat een hele mooie auto. En die ga ik filmen voor jullie. Je zit al in een mooie auto, man. Ja, dat is waar. Ik zit in de mooiste auto. Ferrari rood, zien we hier. Maar let op, mensen. Kijk. Oh, je hoort hem ook, hè? Kijk, moet je dit kicken, jongen? Oh my god, moet je dit kicken, mijn jong? Oh, prachtig. Mooi, man. Oh, nog eentje. Oh, dit is zo mooi. Oh, en die is ook mooi daar. Ja, dat zou ik altijd nog wel een keertje willen. Zo'n vrachtwagen waar ik heel veel in kan dumpen. Yes, dames en heren. Ik zit hier in een Ferrari rode rolstoel. Weet je wat het probleem is? Je zit hier in hendel en die moet je indrukken. Anders gaat hij niet rijden, gaat hij op de rem. Dus ik liep net te vet te strukken en ik dacht, waarom gaat hij niet vooruit? Maar I got this. Oké, nou goed. Wij gaan nu naar binnen. Met natuurlijk mijn ijsje. Oh, nog een draaider. Lekker M&M ijsje. Zo. Ja, erin. Hoppakee. Het mag wel elk weekend zo. Ja, precies. Ja. En we hebben natuurlijk nog een bekertje ijs. Alles. Zoals het nodig is. Ik denk, wat doet hij nou? Zeg. Wil je er zo op staan? Ja. Echt? Voor 10 jaar lang? Ja. Sta ik erop? Ik weet niet waar je nou terecht komt, maar... Met deze hebben we zojuist een foto voor mezelf gemaakt. Waar komt het op, die foto? Je pas. Op mijn pasje, op mijn zorgpas. Voor 10 jaar lang. Ja. Dat wordt een verschrikkelijke foto. Ja. Maar goed. Gelukkig was hij echt. Ja. Maar... Zelf een hand. Weet je wat het is? Het zijn helemaal geen mooie foto's die ik maak. Nee, oh. Nee. Oké. Okay. Ik heb er nog één van dat ik echt 12 was. Vreselijk zijn ze, toch? En een arm gebroken had ik echt... Zo zit, dat is een heel zielig meisje. Ja, maar als je hier in het ziekenhuis bent, dan is het niet toch vrolijk. Iets. Je gaat niet zo. Nee. Kijk, dat hij nou zo overdreven zit. Dus geen rennen uit, maar onderin, ja. Maar het zal wel stress zijn. Meestal lacht ze niet zo erg. Hey! Oh, wat doe je? Oh, dat was de rem. Jeetje, zet in één keer de noodrem in. Oké, ik ga jullie even de foto laten zien, dames en heren. Kijk nou eens hoe mooi dit is, dames en heren. Oh mijn god. Ik word gewoon verliefd opnieuw op mezelf. Altijd als ik in een rolstoel zit, dan heb ik zoiets van... They see me rolling, they hating. They see me rolling, they hating. Patrolling and trying to catch me riding dirty. Trying to catch me riding dirty. Trying to catch me riding dirty. Schatje, ik heb iets voor je. Wat, een stinkvoet? Ja. Hij is ook helemaal nasty. Ja. Ja, even schoonmaken, anders is het zo af. Maar ik weet gewoon dat, kijk... Als er niet zoveel gebeurt, dus als ik het niet beweeg, dan valt het op zich wel mee. Maar ik weet gewoon dat die kerel... En jij hebt nog nooit iets gebroken, hè? Ik heb nog nooit iets gebroken. Maar ik weet uit ervaring, die kerel die gaat mij zoveel pijn doen straks. Niet kietelen, schat, dat is echt heel naar. Maar die kerel die gaat alles bewegen, want hij moet wel weten waar het gebroken is. Ja. Als het gebroken is. Ja, volgens mij gaan ze nu al in de foto maken. Ja?
Nou, dat ben ik niet, schat. Meneer Perenman. Ik ben ook geen Perenman, nee. Nee? Nee. Doei papa, doei mama. Zo, ik heb mijn ouders even gedag gezegd. Ik word nu meegenomen naar een plek waar ze de röntgenfoto gaan maken, als ik het goed heb. En nou, dan gaan we even filmen voor jullie natuurlijk. Spannend hoor. Kijk, mooi bedje. Oké, kan ik hierop gaan liggen? Ja. En dan gewoon natuurlijk hier met mijn hoofd. Yes, en dan je benen. Eén been als je de andere eroverheen kan zwaaien. Ja hoor. Ik ben gaan skateboarden. En ja, dat kan ik eigenlijk helemaal niet. Dat blijkt. Dus ik ben keihard onderuit gegaan. En toen ben ik gevallen op de grond. Met een redelijke snelheid. Dus en die is nu de... Ja. Nou, je mag je knie buigen, zodat je voet plat op de tafel kan staan. Zo? Ja. En dan ga ik een twee richtingen fouten maken. Nee, je voet niet, je knie. Oh, alleen mijn knie? Ja. Oh, deze zo. Yes, zo is het. Ja? Ja. Zo, nou dames en heren, dat was even de foto, of de foto's. Stelt eigenlijk niks voor, hè, zoiets. Ja, tuurlijk, ja. Ja, ik ga u een handtekening geven, zodat uw dochter helemaal happy is. Zeker weten, ga ik regelen. Kijk eens aan. Ik word goed verzorgd hier. Oh, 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 bijna botsing. Hi, mama, papa. Ben ik weer. Is goed gegaan? Nou. Wordt het zo? Oké, dank u wel. Nou, het is helemaal goed gegaan. Deze je pijn? Viel het mee? Nee, helemaal niet. Het was hartstikke lief. Ik ga straks nog even een handtekening neerzetten voor de dochter. Ja. En dan is iedereen weer helemaal blij. Nice. En dan hopelijk ik ook na wat goed nieuws. Yes, dames en heren, goed nieuws. Het is niet gebroken. Gewoon helemaal niks, zei u, hè? Helemaal niks. Yes. Hier zien we dus mijn voet. En die is de andere. Kijk eens aan. Nou, dit zit allemaal goed in elkaar. Ja. Mooi voet. Dankjewel Dodo, dankjewel. Gelukkig heeft Enzo niks gebroken. Wouter is op alles voorbereid, jongens. Ja, altijd in voor een feestje. Oké, maar moet wel even opschieten. Oh, hij heeft de sleutels mee en dan doet de toeter het niet. Hij vertrouwt ons niet met de sleutel. Hij had het al zien aankomen. Papa Wouter is zijn kaartje kwijt. Echt man. Nu kunnen we er niet meer uit. Ik heb alleen een kaartje voor een parkeerplek in Amsterdam. Dus als we daar heen rijden, dan kunnen we daar. Oh my god. Maar volgens mij gaat die slagboom toch automatisch open? Ja, laten we er gewoon heen rijden. Ja, laten we er gewoon heen. Nee, dit gaat sowieso niet gebeuren. Jawel, jawel. Want wij hebben het ook een keer gedaan. Ja, ja echt? Ja, serieus. Oké. Want als je binnen 30 minuten bent, dan is het gratis. Ja, maar dan moet je toch een kaartje alsnog heen doen. Ja, maar hij gaat wel eens gewoon open. Ik ben heel benieuwd. We hebben een nieuwe missie. We gaan zo snel mogelijk achter die auto aan. Oh my god, het ligt eraan, hè. Als zij moet wel snel genoeg zijn. We zetten hem hier één, Dan kunnen we heel snel optrekken. Oké, zo snel mogelijk, Wouter. Oh, als zij stopt, jongen, dan ben ik de Sjaak. Nee, ze stopt niet. Zo snel mogelijk gaan. Ik had niet verwacht dat je het zou doen. Echt niet? Nee. Maar dit was wel zijn groot. Ja, want we waren gewoon binnen 30 minuten terug. Dus we hadden een gratis kaartje. Alleen het kaartje was weg. Ja. Dus we zijn legaal. Nou, op naar iemands huis om krukken te halen. Nee, huisartsenpost. Oh, huisartsenpost. Borst. Hoe ging die brandweergreep ja, ook precies. Alweer? Ik heb ooit een keer, toen ik 11 was, heb ik judo gedaan. En dan moest je ook altijd mensen oppakken. Dus ik ga het nu proberen. Probeer niet te vallen op je voet. Nee. Okay. Oh shit. Let's go! Hij moet zo hard lopen. Dodo, is dat niet te veel te zwaar? Oké, rechts. Hey, bedankt. Hè. Dodo, rechts. Ja. Oké, doei gasten. Film eens even. Doei. Nou, klein stukje. Zo, ja, weet je wat het is, mensen? Elke keer als ik zo ga springen, dan voel je dat bonken in je voet en dat doet gewoon pijn. Doei, Enzo! Doei!
Nou, we zijn weer de huisarts. We zijn flink aan het zweten door het hinkelen. Maar goed, we gaan nu even mijn voet, of nee, ik zeg gewoon reum, maar de mevrouw ja, hier, samen, die dus. Gaat even, oh, we doen het samen, leuk. Even de voeten omwikkelen in wat verband. Kijk, ik kan mijn dikke teen nog wel bewegen, zie je dat? Het is erg appetijtelijke vlog. Kun je dit trouwens buiten? Kijk, hè, net op. Het is hetzelfde spul wat de kerstman gebruikt voor zijn baard. Ja, precies. Je kunt ook een dorpje op gaan bouwen. Ah, ja. Maar hij doet het vooral zeer hier, hè? Ja, dit is echt bij een klein teenkant. Want daar niet te hard knijpen, want daar pak je wel zo lekker beet, zeg maar. Ik weet niet of we dat redden. Op zich, het rollen eromheen doet niet zo pijn, maar het naar me toe trekken, zodat mijn voet recht blijft, dat doet heel erg pijn. Ja, precies. Dat zal je de moeite kosten. Inderdaad. Hoe voelt dat? Ja, dat voelt wel even fijn. Kan je het wel of kan iemand het voor? Ja, ik kan me even vaststaan. We doen het samen. Ja, precies. We doen het samen. Kijk. Kijk, dezelfde kleur als mijn trui. Daar heb ik ervoor uitgekozen. Color coordinated verband. Dit moet ik gewoon droog houden. Mm-hmm. Maar je kan prima even afdoen als je doucht of wat dan ook. Oké, maar dat mag niet nat worden. Nee, oh, nee, maar ik heb zo'n condoom. Oké, okay, ja. Want mijn broer heeft ooit zijn elleboog gebroken. Oh. En die moest ons zo'n condoom om tot hier. Ja. Dus die kan ik op zich wel om mijn been doen. Ja. Tot hier. Dit moet je gewoon, dit is echt gewoon voor steunverband. Mm-hmm. Gewoon een beetje dat het lekkerder voelt. Ja. Ik kan gewoon een paar dagen dragen. Oké. Okay. Dus het lukt wel een beetje bewegen. Ja, dus precies. Het gaat een beetje stromen. Ja, ik kan hem ook al meer bewegen dan 2 uur geleden. Ja, precies. Dat scheelt. Maar ik zou niet helemaal stikstil in een hoekje blijven zitten. Ik weet niet of je het kan hebben. Nee. Nee, dat kan ik niet. Oké, want beweging is wel gewoon goed. Ja, maar dan voor zover het goed voelt, zeg maar. Ja, precies. Ja. Oké, helemaal top. Ja? Ja, heel erg bedankt. Succes. Top. Nou, dit is een heerlijke bank om even lekker op te ploffen en wel even een tijdje om op te liggen. Dus ik heb nu hier een kussen, een groot kussen, daar heb ik mijn benen op liggen. En deze die heeft meteen, oh, ik word zo goed verzorgd door D, ook door Wouter hoor. Die heeft een lekker eitje voor me gemaakt, met ketchup erop natuurlijk. En nu ga ik even lekker smikkelen. En we zien wel wat er nog allemaal vandaag gaat gebeuren. Oh! Serieus, zelfs als je voet. Na alles wat ik voor je gedaan heb. Dankjewel. Nee, ik denk serieus, dames en heren, dat ik dit bord nodig heb om mezelf te verplaatsen. Want geloof het of niet, maar ik begin ook pijn te krijgen aan deze voet. En hinkelen, dat is niet echt het beste, ook voor mijn voet. Dus ik denk dat ik hierop ga zitten en op deze manier, kijk, kan ik gewoon door het huis gaan. Daar gaat hij dan, jongens. Het werkt nog best goed. Yeah, boy. Hopsakee. Had ze flat. Zo. Bam. En video's opnemen. Wat heeft D nu weer voor me gedaan? Alweer zo super lief. Ze heeft biefstuk voor me gemaakt. En deze die heeft daar ook een heerlijke salade. Eet smakelijk, schatje. Ja, joh. Hier knap ik wel van op, hoor. Kijk eens wat we hier hebben. Ja, ja. Het zijn mijn krukken, dames en heren. We gaan even een stukje wandelen. Yes, baby. Nou, ik kan hier al mee omgaan. Want ik heb wel vaker wat natuurlijk aan mijn been gehad in het verleden. Toen ik nog niet aan YouTube deed. Dus... ja, zo moeilijk is het niet voor mij. Gelukkig maar. Ik voel me wel een beetje thuis in deze dingen. Zo erg is het ook niet. Maar goed, ik moet plassen. En ik heb ze net ook al lopen kakken. Hoefde ik eigenlijk niet te zeggen. Maar ik ben wel blij dat ik dat nog kan. Dat ik niet... nee, wil je hem vasthouden? Zou je best willen. Ja. Ga maar. Ik kom misschien ooit nog. Ga maar gewoon. Oké. Doei. Bomba. Zo is het. Jij begon. Het leek echt vet goed. Dankjewel. Maar goed, wij gaan lekker naar bed, dames en heren. Dus enorm bedankt voor het kijken. Vergeet niet een blauw duimpje omhoog te doen voor mijn leuke actie van vandaag. En hopelijk checken jullie morgen bij een gloednieuwe vlog om 4 uur. En dan zeg ik natuurlijk, zoals altijd, dikke, vette peace. Hup.